Welkom bij de 6e aflevering van Vooruit Oeras bij de Handel. Willem, waar staan we dit keer? Helemaal plakje wij. We zijn helemaal naar het noorden gegaan, naar Dokkum. Daar komt de uitzending uit wij. En dit is het laatste kunstwerk wat maken wordt aan het oude trekveer heen. Dus we zijn uit bij Dokkum. En we hopen dit keer ook bij een hele nieuwsgierige aflevering van Jim te Meisje. Ik ben Boukje de Beer. Ik ben omgevingsmanager van Contract Noord-Ien van de Centrale As. Nou, als allereerst zorg ik voor de vergunningen, dat alle vergunningen verleend worden. En vervolgens zorg ik ervoor dat de omgeving op de hoogte is van alles wat er gebeuren gaat. Dus wij gaan bij iedereen die hier aan dit stuk woont, geven we een soort keukentafelgesprek hebben we met iedereen gewoon. En ik ga vertellen wat er gaat gebeuren en wat de planning is en wat dat voor diegene betekent. Nou, vervolgens dan organiseren we een bewonersavond en dan houden we een presentatie. Weer vertellen we wat er gaat gebeuren en wat de planning is. En wanneer het klaar is en hoe het eruit komt te zien. En vervolgens hou ik steeds de mensen op de hoogte met bewonersbrieven. En bijvoorbeeld via Twitter of Facebook en via onze eigen project-app. Gewoon het plaatsen van nieuwsberichten en eigenlijk de hele communicatie. En wat voor vragen hadden mensen nou? Vooral hoe het eruit komt te zien, maar mensen willen eigenlijk alleen maar weten wanneer het klaar is. Dat is het belangrijkste. Kun je jou nou heel duidelijk vertellen om mensen van dit zit op een tekening en zak op de eruit te zetten? Ja, mensen die zien net vol op een platte tekening. Dus het wat echt in het erg spreekt, dat ben 3D-tekening, zeg maar. We hebben bijvoorbeeld van dit viaduct hier een hele mooie 3D-impressie. Nou, die hebben we opgehangen bij de bewonersavond. En dan zien mensen meteen hoe het wordt. En dat vonden ze eigenlijk het mooiste, want het horen desjes net zo vol in. Maar we zijn nu op kantoor wel bezig met nieuwe technieken. En dat is bijvoorbeeld een 3D-bril. En dan kun je mensen zaadloon insturen met die 3D-bril op. En dan kun je, zonder dat er nog wat staat, zeg maar, kun je al die omgeving rennen en dan zie je het al op de bril. Heb je verstand van bouwwerken liekers tussen? Nou, ik heb zelf net een technische achtergrond. Ik heb meer planologie gestudeerd, zeg maar. Dus communicatie en daar heb ik wel verstand van. Maar echt de technische ding, nee. Hoe is jouw werk ontnotagieren? Nou, het notagiert al goed. De mensen zijn wel aardig te spreken over de werkzaamheden. Dus we hebben bijvoorbeeld een meisje met boeren. Nou, die moeten ten alle tijden bij hun loon komen kennen. Het is bijvoorbeeld jaarmaat of zo. Nou, daar hebben we tot nota nog geen probleem mee gewoon. Het is al jaar mooi zat er ook niet. Hoe lang ben je nog op dit stij? Wij moeten de dik klaar op 3 oktober. En dan moet in ieder geval de auto's hoe de dik rieden kennen. Dan is alles nog net klaar. Maar ik denk tot het eind van het jaar. Ja, wie in de man al bouwen? Ja. Goeiedag. Mooi om te winnen. Goedemorgen. Welkom hier op de Hegebult. Dankjewel. Mooi. We staan hier op een hele Hegebult met 2 hele belangrijke mannen. Ik zal eerst even vragen wat het is. En dan ga ik naar Sjerk Faber daar. Ja, Sjerk Faber. Ik ben directeur-eigenaar van Faber Telecom en Data. En ik sta hier eigenlijk in de hoedanigheid van tijdelijke voorzitter van Handel en Industrie in Dokkum. En handel en industrie, hoe steen je het in Centrale As? Nou, natuurlijk heel positief. Hè. Het is natuurlijk aanstaande uitkomst dat wij als bedrijven profiteren kunnen van de bereikbaarheid die Dokkum krijgt, maar ook de mogelijkheden die Dokkum krijgt om verder op het loon in te gaan. Hoe steen je het in het eerste stukje naar de wedstrijd? Hoe wordt dat ervaren? Nou al, fantastisch positief. Ik zie dat wij in zo'n minuten daar al bij geen woorden staan. Dat is al zo'n groot voordeel. We komen aan in brief waarom. We gaan aangaas bouwen. We hebben hier ook Nick Geelhoed. Ik denk dat we Nick al wel kennen van Kabel Noord. Maar volgens mij bent u ook een voorzitter van de ondernemingsvereniging van Dokkum zelf. Ja, klopt. Ik ben een jaar of 6 voorzitter van de OVD. Dus dat zijn de winkeliers in het centrum van Dokkum en op de Zuiderschans. En als we het goed onderscheiden, dan is de HNI de nettoonbankbedrijf en Jim de toonbankbedrijf. Ja, dat is wel heb je mooi gezegd, ja. En dan hebben we de vraag die we net ontzettend in, de Centrale As. Kun je me vernemen dat het meest makkelijker in een Dokkum te komen?
Ja, we hebben eigenlijk nu al dat we in de winkels merken dat er meer mensen komen uit de hoek richting Drachten-Burgermop, omdat het gewoon makkelijker bereikbaar is. En dat wordt natuurlijk nog steeds beter naarmate er meer van die centrale auto in gebruik genomen wordt. En dan, wat doe je met nou bij om die aantrekkelijkheid van Dokkum op hoger pijl te krijgen? Nou, wat we natuurlijk willen is, Dokkum heeft natuurlijk al heel veel aantrekkelijks. Het is een prachtig historisch stadje, een mooi centrum en goede winkelbestand. Maar wat wij eigenlijk ook willen is nog de mensen er meer op wijzen dat die as er straks ligt. Dat je heel makkelijk hier komt, dat je ook goed kan parkeren en dat het gewoon een heel gezellig dagje uit is om te winkelen in Dokkum. Wat zie je hem doen met je vereniging om 1 oktober ook op die lange handelsroute te staan? Vooruit met de handel, hoe dat is? Nou ja, we hebben een oproep die binnen alle leden om eigenlijk massaal aanwezig te wezen, om sjentlitten, net alleen onder natuurlijk de mensen die hier willen komen, maar vooral de mensen die je misschien wel heen willen, om sjentlitten wat je daadwerkelijk in het bedrijfsleven zit. Want ja, ik denk dat een hele grote toch nog denken dat je in het noorden weliswaar heel wat aanwezig is, maar ik denk dat heel vaak zelfs onderschat wordt wat je zit. Als je wat voor prachtige bedrijven dat je binnen, wat voor prachtige producten dat je erbij komen, nou, dat is gewoon zeer de moeite waard om dat massaal sjentlitten. We hebben hier een geweldige centrale as, maar de digitale snelweg is momenteel ook iets, nou ja, eigenlijk wat heel goed in de belangstelling zit. En hoe zie je hem daar zien en wat voor taken hij hem daarin? Ja, nou als Kabel Noord zijn we bezig om die centrale as ook eigenlijk in digitale vorm aan te leggen. Hè? Dus naar alle woningen. Dat is eigenlijk meer het gemeentewegennet dan de centrale as natuurlijk, want de hoofdwegen zijn al digitaal op glasvezel. Maar wij proberen om iedereen erop aan te haken in Noord-Friesland. En we zijn al halverwege, dus het gaat mooi. Waarom toch schilderen we Loonstra mij mee de actie? Ja, omdat we heel blij zijn met de AS natuurlijk. Maar vooral omdat we onszelf goed even laten kennen onder de mensen die er al komen. Het wordt natuurlijk een soort expo, expo wordt het. Ja, we schilderen vanzelf, maar daarnaast plaatsen we glas en we behangen en we vangen houtrot. Eigenlijk doen we alles wat met onderhoud te maken had boeten door. En dan vooral bij de particulieren, maar ook bij bedrijven en bij voor timmerbedrijven. Goedemorgen. Goedemorgen hier. Ja, mooi. Ja, welkom bij Loonstra. Ja, mooi. Goeiedag. Mooi dat we hier wijzen mogen. Ja. Uno, waar je Frieske verven. Ja. Vertel eens. Dit is de Frieske morgenverven. Alleen het morgenverven? Of? Ja, we gaan meer soorten. Zie je daar. Ja? Dit zijn alle soorten die we hebben. Het reren voor boeten en het oor is voor binnen, het blauwe. 2 kleuren? 2 kleuren, ja, we hebben volle meer kleuren. Zie je deze kleuren waar, er staan alle kleuren op. Ja, Frieske kleuren. En hier had je groen van. Weet je dat voor op de groen wel in, anders broest het voor oren door? Ja, het is voor op de grond, maar ook voor op casino en op een water. Ja. Dit is de basis van het goede resultaat. De basisverf, klopt. En in je eigen schilder hier ook mee? Ja, we ben je nice, ben we de maanden. Dus ik kan wel even zien. Maar we hebben het resultaat even zien hoe het best het strikken wordt. Je zit in de organisatie van Vooruit Oedas met de handel. Wat voor rol is dat die jou in de organisatie speelt? Ja, ik heb net echt een specifieke rol. De taken worden wel wat verdeeld, maar het is net zo dat het nog heel strak is al hier. De groep Mijlkoor die organiseert het evenement. Belangrijker is vanzelf dat iedereen vergees mij kennen onder het hele project. Dus alle ondernemers die kunnen zichzelf goed promoten en het kost geen geld. Hoe wichtig is de centrale as voor jou? Nou, die is wel wichtig en die wordt natuurlijk nog wichtiger. Binnen mijn project in Drachten dwaande en nou is het al je wat oponthoud vanzelf. Maar we merken toch al dat het al een vooruitgang is qua tiert en de beleving van de tiert. We zijn om mij 15 schilders ongeveer aan het werk. Nou, schilder je hem net al in. Je mag er een winkel bij. Ja, we hadden een winkel bij en dat is meer als een soort service. We hoeven het net van de winkel te hebben. Maar dat mensen zelf aan de gang willen, dan kunnen ze dat bij ons ophalen en dan kunnen ze de goede professionele verven mij krijgen. Wat zul je hem als schildersbureau tijdens de opening share aan het publiek? Ja, we willen vooral zien wat we kennen. Dus onze verschillende specialismes laten we daar zien. En ja, misschien kunnen we zelfs advies aan natuurlijk, want we hebben wel de professionals op dat gebied. Dus als mensen vragen, kunnen ze dan ook altijd buiten te lanen. Maar kunnen mensen direct zien hoe de professionele schilder dan zijn werk doet?
Nou, daar ben ik nog aan het denken. Ik ga even de tiert. Hoe ik dat precies doen wil, dat is nog een verrassing. Maar ik liet het zeker zien. Ja, bij deze uitzending van uw Dokkum hebben we weer een hele mooie prijsvraag. En die is, Bouke? Dit keer willen we graag weten in hoeveel contracten uit de centrale as onbesteed is. En je oplossing zullen we graag weten meten in het mailadres wat dadelijk in beeld komt. Zo, dan ben we nu alweer aan het einde gekomen van dit 6e journaal. Wie hier in Dokkum, Bouke? Had het die verliezen? Ja, dit is even een hele oren blik weer op onlees van de centrale as, de ontsluiting bij Dokkum Willem. En wij halen een hele prettige onmeldingen in Dokkum. Wel in de buurt van een 20, maar we gaan heel erg bedroeven. Wat voelen we dat zien zitten? Nou, ze kennen het net missen. Ze jaren er gewoon bij te werden. 1 oktober. 1 oktober, helemaal. Dus graag een keer.